Nou, ik kreeg nu al de vraag of je beter kunt kiezen voor de Garmin Forerunner 15 of de 10. De 10 is al de hartslagmeter die er al heel lang is. Die heb ik hier nu niet. Maar de verschillen zijn zodanig dat het voor mij makkelijk kiezen is. Ik zou altijd gaan voor deze nieuwe 15, want de 10 is ouder. En die heeft niet de activity tracker functies. En een aantal dingen meer. Ik wacht even tot het geluid voorbij is. Deze 15 kun je connecten met een foodpod. En dat kan bij de 10 niet. En het allerbelangrijkste verschil natuurlijk, dat deze hartslag kan meten. Dan moet je natuurlijk wel de hartslagmeter erbij kiezen. En bij de 10 kan dat zeker niet. Dus daarom zou ik altijd kiezen voor deze Garmin Forerunner 15 als je tussen beide kiest. Nou, er zijn natuurlijk veel meer hartslagmeters die je ook zou kunnen kiezen. En die zal ik bij het bericht zetten.